Welkom bij weer een nieuwe aflevering van de wekelijkse podcast van Paul de Vries. In de podcast komt het laatste nieuws uit de online automotive aan bod. Met ook interessante tips en tricks uit binnen- en buitenland. Pauls missie? De online automotive beter maken. Dat doet hij met onder andere de volgende partners. Marktplaats, tweedehands.be, you name it, Coldrip en Active Lease. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van onze podcast met als doel de online automotive beter te maken. Deze week hebben we als gast Urjan Frike, directeur van iGarage en twee Profile Tire Centers. Urjan, welkom in onze studio en onze podcast. Kun je onze luisteraars wat meer vertellen over jezelf en je bedrijf? Ja, dankjewel Paul voor de uitnodiging voor het maken van deze podcast. Nou, zoals gezegd, Urjan Frike. Ik ben eigenlijk net als jij gestart als pompbediende ooit. Ja. Bij het bedrijf van mijn ouders. En dus echt opgegroeid in universeel automotive land. En dat doe ik eigenlijk nog steeds. Nog steeds actief in automotive. Met twee Profile Tire Center vestigingen. Ja. Edam en Purmerend. En daarnaast sinds kort IT-ondernemer, ook in automotive, maar dan met het iGarage platform. Oké, okay. En waarom Profile? Waarom Profile? Dat ik het bedrijf overnam, was het eigenlijk gewoon een pompje langs de weg. Yeah. Met een universeel garagebedrijf met bergingsactiviteiten. Dat is echt het klassieke voorbeeld van universeel. Ja. Maar ja, ik wilde groeien. Mm-hmm. Sanering van het tankstation gedaan. De bergingsactiviteiten afgestoten. Ja. Ja, en dan zoek je eigenlijk naar groei. En dan kom je eigenlijk uit bij dat je aansluit bij een keten. En naar wat onderzoek Profile gekozen. Okay. En daar geen spijt van. En doe je dan meer onderhoud of doe je meer verkoop nieuw gebruikt? Waar zit voor jou de kern? Voor ons zit echt de kern in het onderhoud. Dus wij zijn echt gericht op het universele auto-onderhoud. Mm-hmm. Wel een klein beetje verkoop daarbij om je bestaande klant te voorzien van een auto als die afgekeurd wordt. Maar die moeten er eigenlijk om vragen. Ja, wij hebben eigenlijk niet of nauwelijks auto's in voorraad. Nee. Dus het is echt, onze focus is echt auto-onderhoud. En alles wat bij de Profile-organisatie hoort. Yeah. De winterbanden, zomerbandenwissel. En uiteindelijk nu ook lease-onderhoud natuurlijk. Ja. Yeah. En op het moment dat je onderhoud wil doen, hè, hoe doet dan een Profile Tire Center in de provincie? Hoe komt die aan de klanten, behalve zijn eigen klanten? Doe je dan veel marketing online, offline? Of hoe werkt dat? Of zit je toevallig aan een doorgaande weg? Nou, in ons geval is dat we wel op goede locatie zitten. Mm-hmm. Met name in Purmerend zitten we echt wel op een goede doorgaande locatie. Alle andere autobedrijven. Maar vanuit de Profile-organisatie is er natuurlijk gewoon wel echte marketingcampagne. Zowel online als offline. Dus daar krijg je goede ondersteuning in. Maar ja, ik denk dat nog steeds het allerbelangrijkste is de mond-op-mond reclame. Mensen het vertrouwen hebben en toch wel je onderscheidend vermogen door betere service te bieden. Ja, maar dan doe je dan zeg maar vanuit jezelf ook veel marketing, online marketing? Of is dat volledig aan de Profile Tire Center kant? Nou, dat die dat voor je regelen? Ja, op dit moment is het zo dat wij eigenlijk de hele marketing uit handen geven. Mm-hmm. Je hebt altijd je lokale marketing. De voetbalclub. De voetbalclub en dat soort dingen. Maar echt de online marketing, mm-hmm. dat doen wij zelf eigenlijk niet. Ook omdat we daar gewoon eigenlijk onvoldoende thuis in zijn. Ja. Ben je er happy mee zoals het nu wordt gedaan? Dat je gefaciliteerd wordt, dat het voor jou uit handen wordt genomen eigenlijk? Ja, ik ben daar blij mee. Het geeft in ieder geval mij de mogelijkheid om me echt te richten op de processen zelf. Dus echt de verkoop in de filialen. Mm-hmm. En met je klant bezig zijn. En de mensen die verstand hebben van marketing, die doen voor ons de marketing. Dus ja, ik ben er echt wel tevreden over. En, ja. doe je zelf ook wat op Facebook? Of is dat ook al uitbesteed via Profile? Ja. Wij doen dat. Ik ben zelf sowieso geen Facebook mens. Nee. Maar we doen. Maar dat hoef je zelf natuurlijk niet te zijn als het bedrijf het misschien maar is. Ja, nou, maar dat besteden we ook uit inmiddels aan de Profile marketing. Oké. Okay. Ja. Heeft dat zin?
dat moet weer persoonlijk zijn, hè? Dat moet, ja. Nou, dat vind ik ook lastig inderdaad. Ja. Je moet, wil je dat goed doen, zul je daar iemand echt dedicated mee bezig moeten laten zijn. En dat moet je wel hebben in je bedrijf, iemand die dat wil. Nou, waarom ik het vraag, zeg maar, als een lokale provoltaïcenter of vakgarage, of het maakt eigenlijk niet uit wat. Voornamelijk het Facebook-platform maakt jouw bedrijf eigenlijk hyperlokaal. Ja. He, want mensen liken niet een bedrijf, zeg maar, in Limburg, als ze in Purmerend wonen. He, ze vinden misschien jou leuk op het moment dat ze jou kennen, of langs je heen rijden elke dag of wat dan ook. Het maakt je eigenlijk hyperlokaal en dat maakt je eigenlijk op een hele rare manier schaalbaar in het klein. Ja. Mits je er maar wat mee doet. En op het moment dat een ander dat voor je doet, zeg maar de provoltaïcenter dan vanuit Veenendaal, ja, dan is het allemaal landelijk en dan mis je die persoonlijke connectie eigenlijk. Jawel, maar de manier waarop wij dat nu aangepakt hebben met Profile is wel de vent van de tent, zeg maar, ja. Die vergroten we uit. Hè? Dus degene die bij ons de operationele kant van het bedrijf leidt, dat is het gezicht van de zaak in de Facebook-campagnes. Okay. Dus we proberen wel echt de lokale marketing met de lokale mensen te ondersteunen. Mm-hmm. Dus niet met echt profile-campagnes, maar wel echt op onze vestiging met onze eigen gezichten duidelijk te maken. Okay. Ja. Dus je hebt twee bedrijven, Profile, je verdient een beetje geld. Het geld zet je weg en dan besluit je om het maar weg te geven om een platform te beginnen, iGarage. Ja, nou, je had er genoeg van. Je denkt nou. Ja, nou ja, je op zoek naar een nieuwe uitdaging, zeg maar. Hè? We starten 7 jaar geleden onze vestiging in Purmerend. Een nieuwe vestiging in tegenstelling tot Edam, waar we al meer dan 40 jaar actief waren. Of zijn. En je wil daar de nieuwe klanten zoeken. Ja. En dat wilde ik op een andere manier doen. Ik wilde echt transparanter zijn als bedrijf. Ja. Nou, dat kun je doen door het van glas te maken. Nou, dat hebben we gedaan. Oké. Ja. Dan ben je transparant. Maar, ook heet in de zomer of niet? Dat is goed te doen. Maar dus dan laat je wel echt zien welke werkzaamheden je doet. Maar daarnaast waren we ook echt op zoek om op een andere manier in contact te komen met de klant. En waar ik altijd heel veel moeite mee heb binnen ons soort bedrijven, is dat we eigenlijk altijd 2-0 achter staan als de consument zijn auto komt brengen. Hij brengt zijn auto en hij denkt, nou, als die vent me belt vanmiddag rond een uur of 1... dan heb ik een slechte dag, want dan kost het me €600. Ja. Ik weet niet waar ik het geld aan uitgeef, want ik heb er eigenlijk geen verstand van. En ik vind dat eigenlijk vervelend als garagist, zeg maar. Ja, omdat die klant eigenlijk een laag vertrouwen heeft in onze dienst. Terwijl wij wel zorgen dat we met onze goed opgeleide monteurs goede diensten afleveren. En zorgen dat je elke dag van A naar B kan. Ja. Nou, en om nou ervoor te zorgen dat we die achterstand ombuigen naar in ieder geval een gelijk vertrekpunt. Ja, zijn we eigenlijk aan de slag gegaan gekeken van, nou, hoe kunnen we dat nou transparanter maken en ook op een moderne manier bij die consument over de bühne krijgen. Daar heb je een platform voor nodig. En wil je op een moderne manier communiceren, heb je daar een app voor nodig. Of in ieder geval een manier om online dat te kunnen laten zien. En dat zijn we gaan maken. En wat ben je dan gaan maken? Ja, wat zijn we gaan maken? Wij zijn. Want een app maken, ja, dat kunnen de meerdere, maar wat zit erin? Ja, nou, in de app. De doelstelling is dat we de informatie die de monteur eigenlijk tijdens de inspectie aan de auto ziet, vertalen naar een oplossing die de consument begrijpt als het gaat om te verwachten onderhoudskosten voor de komende 12 maanden. Oké, okay. Dus ik breng de auto, daar is nu niks mee aan de hand, maar de remblokken met de kilometers die ik rijd, zeg jij, nou, over 12 maanden moet hij er zeker aan. Dus je mag verwachten dat de komende 12 maanden je €300 moet uitgeven aan remblokken, ik noem maar wat. Exact, precies. Dus we doen op basis van een autocheck, een digitale autocheck in de werkplaats, krijgen we inzichten in de reparaties die er nu direct uitgevoerd moeten worden. Mm-hmm.
En zo'n check wordt vaak gedaan in combinatie met een onderhoudsbeurt of een APK-keuring. De monteur stelt een aantal zaken vast. Hè. De banden, de remblokken, dat soort dingen. Gerelateerd aan de kilometers die je rijdt per jaar, kunnen wij zorgen dat we inzicht geven in die forecast in auto-onderhoud. Daarnaast heb je een manier om die klant een pushbericht te sturen, te informeren over acties, promoties die je hebt. Ja, oké. Maar even over dat eerste. Nu heb je dat geconstateerd, zeg maar, dat ik aan de remblokken dus toe kan zijn de komende 12 maanden met de kilometers die ik rij. Ja. Maar ik besluit ergens anders naartoe te gaan. Ja, dat kan. Kijk, dat besluit. De consument besluit elke keer opnieuw of die de keuze maakt voor jou of voor een ander bedrijf. Ja. Het inzichtelijk maken. Dat zou kunnen resulteren in het feit dat je andere keuzes maakt. Maar ik denk, zeker met de huidige informatie die de consument krijgt en in ieder geval kan vinden, moet je niet bang zijn voor het weglopen van je klant. Maar je kunt hem veel beter ontzorgen, gemak bieden. Het gemak en transparantie als het gaat om kosten. Maar kan ik, omdat ik het van tevoren weet, al zeg maar een korting krijgen op dat ik hem zeg maar al van tevoren bestel of iets dergelijks? Of is het gewoon een fixprijs voor de komende, verwacht dan €300? Of kan ik al zeg maar, als ik een vroeg boek en een korting krijg op een vakantie, kan ik dat ook zeg maar in iGarage krijgen op zo'n manier? Nou, op dit moment hebben we nog niet zo'n kortingsstructuur gebouwd. Het zijn wel dingen waar we over nadenken. Hè, omdat dat nog meer loyaliteit creëert bij je klanten. Hè. Ja. Maar voor nu hebben we ons echt gericht op de processen. Mm-hmm. Het proces in de werkplaats goed faciliteren. Hè, de digitaliseringsslag maken. Dat is nog best wel een lastige. Omdat de gemiddelde monteur daar nog niet aan gewend is. Terwijl we eigenlijk wel die informatie graag uit die werkplaats halen en vertalen naar de klant. Hè? Dus het eigenlijk uit het garagebedrijf krijgen en in de broekzak van de consument. Op het moment dat ik eigen garage zo zie, moet ik het dan zien als een digitaal onderhoudsboekje of moet ik het zien als een werkplaats plannen met een paar plusjes? Het is eigenlijk een combinatie van deze dingen. Het is en een digitaal onderhoudsboekje. Maar het is ook een manier om je kosten inzichtelijk te krijgen, om je afspraken te maken, de reminders te ontvangen dat er eigenlijk dingen aangaande zijn. Mm-hmm. Je kunt laten zien bij autoverkoop wat de status is van je onderhoud. Ja. Dus je kunt echt transparant maken bij verkoop van nou, dit is de status van mijn auto. Dan wordt het echt een digitaal, ja. Omdat het ook echt afgedekt is, zeg maar. Ja. En daarnaast gaan we een aantal services toevoegen aan het pakket. Hè. Pechhulp is bijvoorbeeld een van de dingen die we toevoegen. Gaan toevoegen of is dat toegevoegd? De pechhulp is een bestaande oplossing die we voor een aantal grote klanten van ons inmiddels faciliteren. Ja. En daarnaast bijvoorbeeld onderhoudsabonnementen. Dat zijn dingen waar we op dit moment actief mee bezig zijn om te ontwikkelen. Dus, omdat onderhoudsabonnementen jullie als universeel dan zeg maar moeten redden van die privé-lease concurrentie? Moet ik het zo zien? Ja, inderdaad. Ik denk dat private lease echt een concurrent is voor het universele garagebedrijf. En ik denk dat we daar een passend antwoord op moeten geven. Ja. En onderhoudsabonnementen, waarmee de klant echt met een prijs per maand eigenlijk alles uit handen nemen. Uh-huh. Ik denk dat dat een oplossing is wat ook daadwerkelijk echt een antwoord op de private lease is. Ja. En nu begonnen we eigenlijk iGarage qua app. Maar is het nou een app of is het nou een mobiele website? Wat heb je ontwikkeld of heb je beide ontwikkeld? Nou, we hebben eigenlijk beide ontwikkeld. Het systeem bestaat eigenlijk uit een consumententool en een garagetool. Dus de garagetool is echt een oplossing om ervoor te zorgen dat je die digitaliseringsslag in die werkplaats kan maken. Dus dat is eigenlijk een cloud-oplossing waar garagebedrijven een inlog op krijgen. He, dus het is echt software as a service, maar. En daarnaast voor de consument hebben we gekozen voor een hybride vorm van een app. Die dus ook gewoon op de desktop te bekijken is. Mm-hmm.
Maar waarvan we eigenlijk zien dat het natuurlijk in webvorm of in appvorm het meest gebruikt wordt. Toch wel? Ja, absoluut. Kijk, want het is ja, ook, ik kan me voorstellen op het moment dat je een app niet zo vaak gebruikt, dat je hem eigenlijk weggooit. Ja, maar wij triggeren de klant natuurlijk ook. Hè. Bijvoorbeeld pechhulp is natuurlijk ook echt een van de redenen om de app ook daadwerkelijk op de telefoon te houden. Mm-hmm. Omdat die je gewoon echt helpt op het moment dat je problemen hebt. En ja, wij moeten ervoor zorgen dat we zoveel mogelijk interessante content bieden in de app. Die ervoor zorgt dat je inderdaad die app niet weggooit. En wat voor content praten we dan over? Behouden ze dan pechhulp? LEF, het lead management systeem van You Name It. Waarbij al uw leads in één systeem kunnen worden opgevolgd. Helpt u op weg van lead naar deal. LEF is vernieuwend, verrassend en compleet. Door haar koppelingen met vele automotive leadbronnen en het eenvoudige management dashboard heeft u real-time inzicht in uw volledige leadproces. Uw leadproces volledig onder controle? Kijk dan op datislefhebben.nl. Nou, praten we dan over data die de auto afgeeft of praten we dan over het weer of over de nieuwste actieaanbiedingen van Opel? Nou, kijk, we hebben nog geen connected oplossing. Mm-hmm. Hè? Als je dat bedoelt met dongels en dat soort dingen. Het zijn wel dingen, zaken waar we wel naar kijken. Maar geloof jij nog in een dongel? Nou, ik denk dat er op de wat langere termijn in ieder geval een bepaalde doelgroep is die connected wil zijn. Hè? Ja. Dus of het nou een dongel is of een Canvas oplossing, dat maakt niet uit, maar dat kan. Mm-hmm. Maar ik denk dat het een kleine markt is. Daarom hebben wij ook een app gebouwd die zonder dongel werkt. Ja. Maar ja, content in de zin van total cost of ownership. Inderdaad, op het juiste moment leuke aanbiedingen kunnen inschieten bij je klant. Ja, dat zijn denk ik belangrijke dingen die de klant doet besluiten om de app te gaan gebruiken. En te houden voornamelijk. En vooral te houden. Want gebruiken die beslissing is vrij snel gemaakt, maar om hem te houden. Ik weet niet hoe het jou vergaat, maar elke maand zit ik wel eens te kijken. Oh, dat gebruik ik niet, weg. Ja, en dan ben je voor altijd weg, hè, eigenlijk. Ja, dat klopt. Is het gevaar. Dat is het gevaar en dat is ook onze uitdaging natuurlijk. Om op de telefoon en ook daadwerkelijk gebruikt te worden. Ik ben ervan overtuigd dat we auto-onderhoud nooit sexy zullen krijgen. Nee. Dus we moeten op een andere manier zorgen dat die app onder de aandacht blijft komen van de klant. Functioneert het nou ook goed op Apple en CarPlay? En dan in de auto dat je de app op dat moment, of werkt dat nog niet op Apple CarPlay, dat soort apps? Op CarPlay durf ik je niet te zeggen. Nee. Want, ik weet het ook niet namelijk. Dat alleen de standaard apps zijn van Apple. Nou ja, goed, je voldoet natuurlijk altijd gewoon aan de standaarden. Hè? Dus Android en de app. Ik bedoel, de originele app zie ik dan wel vaak kaarten en dergelijke. Maar ik weet niet of andere apps er überhaupt op komen in Apple CarPlay. Dat weet ik eigenlijk niet. Durf ik eigenlijk ook niet te zeggen. Het is mooi om op de lijst te zetten van openstaande punten. Ik kan me iets bij voorstellen op het moment dat het wel kan. Hè? Als je erbij zit, dat dan de informatie op het scherm zit in de auto. Dat is natuurlijk nog gaver. Dan zit je in de auto met je auto-app. Ja. Ja. Ja, dat zou een ideaal plaatje zijn. Nou, wat ik ontzettend knap vind, en met alle respect, je bent een profile garage, een garage met twee vestigingen. Dus je bent absoluut een ondernemer uit het goede hout. Maar dat je dan eigenlijk buiten je comfortzone eigenlijk een app, een mobiele website gaat ontwikkelen met alle opstartproblemen. Ten spijt, zeg maar, dat het je lukt, zeg maar, om dat te ontwikkelen, live te zetten, door alle publicaties heen van Google Play en de App Store en dergelijke live te zetten. Maar dat er daadwerkelijk ook hele grote klanten nu daadwerkelijk al op schaal mee bezig zijn. Hè? Zoals Profil en Vakgarage had je het over. Ja, dat klopt. Het is inderdaad wel een uitdaging. Een hele prestatie ook geweest om al tot hier te komen. Dank daarvoor in ieder geval. Kijk, we hebben een mooi team van mensen waarmee we dit doen. Ja. Een aantal goede partijen die ons ook de kans geven om het door te zetten. En ik geloof ook absoluut. Die geven het alleen de kans op het moment dat het goed is. Nou ja, precies. En ik denk dat we een mooi product in de markt aan het zetten zijn.
En ja, ik vind het enorm leuk om te doen. En ja. Het is voor mij echt een nieuwe uitdaging. En ik vind ook dat we als met name als universele garagisten ons ook moeten wapenen met dit soort dingen om ervoor te zorgen dat we bestaansrecht houden. Ja, want zie jij het grootste concurrentie van de universeel naast privélease en dergelijke ook niet dat je sowieso of op termijn van de data ontsloten wordt? Nou, ik denk dat we... Wat er ook in Brussel wordt gezegd. Ja, je kijkt of je ervan ontsloten wordt, weet ik niet. Maar in ieder geval moet je steeds meer doen om het zelf om het te bemachtigen. Ja. En de apparatuur moet je in blijven investeren. Maar het grootste spel is volgens mij het spel om de klant. We moeten zorgen... Ja, maar als je de klant hebt, maar je komt er niet bij... Ja, ja. Kijk, als die push-notificatie op het beeldscherm komt, je moet nu naar de Opel dealer en hij rijdt jou voorbij, want hun zijn je voor, want hun weten de data beter. Ja, ja, dat is absoluut een gevaar. Ik geloof ook dat we, dat is ook een van onze doelstellingen om het voor die universele markt mogelijk te maken om mee te doen in het gevecht om die klant. Mm-hmm. Het vraagt ook iets van die garagebedrijven, want ze moeten zelf ook investeren in het veranderen van hun werkproces. Ja. Maar ik denk dat de enige manier is om op hetzelfde level te kunnen komen als de dealers. En inderdaad op het juiste moment die berichten te geven. Ja. En als we nu niet als universeel starten om hiermee aan de slag te gaan, ja, dan verlies je die wedstrijd. Ja. Op wie ga je je nu richten met het platform? Is dat de ketens naast Profal en Vakgarage? Of zijn dat ook dealers of importeurs? Of... Nou, wat is je next step? Nou, we zijn bezig met een aantal grote partijen. We hebben een pilot zijn we aan het voorbereiden met ANWB. Wat gaaf. ANWB is natuurlijk nog steeds een van de grootste ledenorganisaties van Nederland met 4 miljoen leden. Daar hebben we het ANWB Autopaspoort voor ontwikkeld. Waarmee we eigenlijk samen met de ANWB de leden meer inzicht gaan geven en transparantie geven in het auto-onderhoud. Ja, het is een enorme uitdaging, ja. Ook om te bouwen. Maar we zijn bijna zover dat we de pilot kunnen starten. Ja. En in de pilot gaan we met binnen 5 grote steden gaan we proberen om 35.000 leden uit te nodigen en in het netwerk te stoppen. Daarmee genereren we eigenlijk voor het netwerk van iGarage klanten echt nieuw business. Ja. En die klanten, die leden, die kunnen dan weer bij jou aangesloten garages die ook het platform hebben, dan weer een onderhoud. Dat is het idee erachter? Ja. Wij vragen dus, we nodigen dus de leden uit van ANWB om het ANWB Autopaspoort te downloaden. Ja. En onderdeel daarvan, om het paspoort echt te activeren, moet je een check doen. Moeten we een nulmeting doen aan die auto. Okay. Dat is eigenlijk het vertrekpunt voor de input van het onderhoudsvoorecast. Dus die check gaan ze doen bij het garagebedrijf. Dat betekent dat het garagebedrijf... Jouw garagebedrijf, een van degenen die in die steden zit. Ja, binnen ja. Het Profaal. Platform. Ja. Ja, dat kunnen Profaal of vakgaragevestigingen zijn. Of individueel aangesloten bedrijven. Dus die krijgen eigenlijk gewoon een nieuwe lead op de stoep. Ja. Waar ze een check aan kunnen doen. Dat is een check op 4 hoofdpunten. Banden, remmen. Het motorgedeelte en een aantal overige zaken. Wat een goed beeld geeft van de status van de auto. Wij verrijken dat met technische data die we ophalen bij partners van ons. En daarmee kun je dus een complete forecast maken van de komende 12 maanden. Ben je nou het meeste geld kwijt? Want je zegt net partners van ons. Ben je nou het meeste geld kwijt aan het bouwen van het platform of aan de data die je overal en nergens weg moet halen om het te vullen? Nou, kijk, het bouwen van het platform is voor nu wel onze grootste kostenpost geweest. Dat heeft natuurlijk ook te maken dat je dingen opnieuw doet. Ja. Zo schijnt dat ook te horen bij startups. Ze zeggen het, maar het voelt vervelend, toch? Ja, dat mag je zeggen. En het is voor mij natuurlijk een compleet nieuwe materie. Je kan beter een automatische versnellingsbak uit elkaar halen en in elkaar zetten dan een website bouwen. Ja. Maar daar gaat het meeste energie en tijd in zitten. Maar daar staat inmiddels wel gewoon een gedegen platform en een goed product. En
Ja, met de komst van een AMB als partner. Maar ook de ketens. Hè. We zijn dus inderdaad we richten ons op dit moment meer op de ketens. Maar, omdat het ook onszelf makkelijker maakt. Maar de AMB is knap, hè, door al die politieke lagen heen te beuken. Hè? Nou, dat is inderdaad best wel een lange weg geweest. Ja. Ik moet zeggen dat we een aantal hele goede mensen binnen de AMB hebben die ons product ook echt ja, maar die moeten het zelf intern ook weer verkopen. Het is natuurlijk een gigantisch grote organisatie met allerlei verschillende eilanden. Ja. Maar ik zie wel heel veel kansen om met die club dingen te doen. Dus daar zijn we wel heel trots op. Ah, leuk man. Hey, en Urjan, als dealers, autobedrijven meer willen weten over jouzelf en jouw bedrijf, hoe komen ze dan het beste met jou in contact? Als je via iGarage komt, kijk, wij genereren iGarage.com of .nl? .nl. .nl, ja. Overigens komen we op korte termijn met een compleet vernieuwde website. Ja. Daar kunnen ze informatie opvragen. Mm-hmm. We hebben ook iemand langs de weg. Hè? Dus op het moment dat ze iets aangevraagd hebben, dan bezoeken we de klanten. Yeah. Gaan we het uitleggen. Ja, en voor ons is op dit moment de grootste focus eigenlijk op dealergroepen. Yeah. We zijn onder andere met Van Mossel Groep in gesprek. Wat natuurlijk ook een hele leuke uitdaging is. Richten ons op de grotere ketens in Nederland. Superman. En hoe komen ze met jou in contact? Via LinkedIn of via de website ook? Of? Beide. Hè? Inderdaad, via LinkedIn. Zo zijn wij ook uiteindelijk in contact gekomen via LinkedIn. Ja. Mijn telefoonnummer staat op de website. Okay. En support@iGarage kun je me vinden. En je kunt me altijd mailen. Okay. Hey Urjan, dankjewel. Dankjewel voor het gesprek. Dankjewel voor je komst al hier naar de studio. Voor degene die meer willen weten over iGarage, ga naar de website of in de notities van deze podcast. Ik zie en hoor jullie graag volgende week bij weer een nieuwe aflevering van onze podcast om de online automotive beter te maken. Dankjewel. Bedankt voor het luisteren. De podcast van Paul de Vries is te beluisteren op onder andere iTunes, Spotify en SoundCloud. Abonneer nu direct, zodat u geen aflevering mist. De online automotive beter maken doet Paul de Vries met de volgende partners. Marktplaats, tweedehands.be, you name it, Caldrip en Active Lease.